Maar vrienden, ik wil net voor jullie zeggen, dat hierdie jong troepie, toen zijn pa altijd gedood het, toen kreeg hij een 7-day paas. Toen moet hij huis toe gaan, voor zijn pa's begrafenis. Toen dacht hij dat zijn ma iets samenvat, toen gaat hij naar die pletshop toe. Maar hij praat slecht. Toen even zijn spraakgebrek. Stap je daar bij die petshop in. Zei, jongen, nou, jij dan koken niet. Hij zei, wat meneer? En jij koken niet. Zij zei, wat? En jij koken niet, man. Of was krokodillen? Ja. Nee, is het niks krokodillen. Een manje? Hoe nou, meneer? Manje! Wat, meneer? Manje, man, hij voelt je, dat lijkt je joden. Of was badjes het? Ja. Nee, niks badjes het. Want waar apen? Hoe nou? Apen, man, hij goed wel lijkt je mensen. Of was apen het? Ja. Nee. Nou stap bij die winkel en nou sê lekker gat vol vir hierdie vrou. Hier kom ry 'n lorry af en 'n tortelduif vlieg voor die kar en daar lê die tortelduif dood. Hy tel die tortelduif aan sy voet op en hy stap terug in die winkel. En jy jammer. Kom jy nou vol op. Sy sê wat? En jy kom jy nou vol op man. Of is voors opstop? Ja! Ja meneer, ons stop voors op. Nou vat die tortelduif en stop hom in jou danges op.